u ziet er al heel anders uit, weet je dat, toen hij kwam? Ja. Kijkt u eens naar elkaar, ziet die andere er ook al anders uit? Kijk eens om je heen. Ik zal u wat vertellen, ik vind dat u er allemaal mooi op vooruit bent gegaan. Als de liefde je gaat doorstromen, dan vind je elkaar allemaal mooi, ja? Ja, als ik zeg, ja, ik vind mijn vrouw mooi, zeg je, ja, dat is geen kunst. Maar ik zal u wat vertellen, als je in de ogen van de mensen kijkt en ze spreken me soms aan en we kijken rond, ook aan tafel, dan denk je, wat heerlijk, hè? Zie je hoe God verandert mensen? God verandert mensen door zijn Heilige Geest. En ik ben ontzettend blij dat we dit mogen meemaken en dat God iets in ons doet wat we vast mogen houden. Wat de Heer in ons geplant heeft. En dat hij onze geest heeft opgewekt. En dat we niet treurend hoeven te lopen met een zwart pak, onderdrukt wegens vijandsonderdrukking. Zoals een of andere prediker vanmorgen met een zwart pak hier. Maar dat we mogen zeggen, we zijn verlosten des Heren. Amen. En we zijn op weg naar huis. Amen. Nog niet meteen weglopen, maar ik bedoel voor altijd met elkaar. Dat zal machtig zijn, hè. Als u zich voorstelt de troon van God en het heerlijke lam daar en de Heer daar zelf en al die muziek en al die creativiteit en al die engelen die zingen en al die heerlijkheid. En soms heb je een moment in die samenkomst dat je voelt, ja zoiets, nou voel ik het, nou zie ik het. En weet u, hoe meer je God leert kennen, hoe meer je naar hem gaat verlangen. En hoe meer je naar hem gaat verlangen, hoe meer hij zich aan je gaat openbaren. En hoe beter je hem leert kennen, hoe fijner het is om hem te kennen. En er was iemand die naar me toe kwam en die zegt, ja broer, ik heb wat erge problemen en wat zonde, maar ik kan er eigenlijk geen afstand van doen, want ik hou ze zo vast. En ze zijn ook voor mij toch wel aantrekkelijk. Wat kan u eraan doen? Ik zei, nou, ga Jezus maar lief hebben, want hoe meer je Jezus lief hebt, dan vallen alle dingen van je af, want dat is niet meer de moeite waard. Hij neemt de plaats in op de troon van je hart. En dat wil ik gaan zingen, 2:37, Jezus, wij verhogen u. En dat gaan we zingen, waarbij wij zingen, Heer, bouw uw troon. He? Bouw uw troon. En dan moet u denken dat die troon in uw hart gebouwd wordt. Nou, er kan maar één troon staan in uw hart. Geen 2 of 3. Of misschien 1 grote en een paar kleintjes. De Heer zegt in Openbaringen tegen de Efeziërs, dit heb ik tegen u, u hebt uw eerste liefde verzaakt. De eerste liefde is Jezus. Eerst was hij alles, maar nu komen er allemaal dingen voor in de plaats en ben je met allemaal andere dingen bezig. Maar we moeten teruggaan naar de eerste liefde. Dat Jezus weer op de troon komt. En dan zegt Heer, bouw uw troon in mijn hart. Bouw uw troon in mijn leven. Bouw uw troon dat u van binnenuit gaat regeren. Dat u uw zegen in mijn leven laat blijken doordat u mij een andere mens maakt. Want in u is geboren een nieuwe schepping. Een zaad Gods, wederom geboren. En dat moet groeien. En het groeit door liefde. En dat groeit door vrijheid, door ruimte. Gisteren was dat verhaal daar met die box, met die wanden. Maar als het de ruimte is en als de bedekking weggenomen wordt, dan kun je weer in de vrijheid tot God komen. In de vrijheid en groeien naar hem toe. En dan wordt hij nummer 1. Number 1. Nummer 1 in mijn leven. Zullen we het zingen? 2:37. Jezus, wij verhogen u. Zullen we opstaan?
Wees welkom, Jezus. Ik hou van u, Jezus. Wees welkom, Jezus. Wees welkom, Jezus. Halleluja. Halleluja. Oh, wat is het heerlijk. De geest van God werkt in de zaal. Halleluja. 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 Het is een woord van de Heer. Wie spreekt ernaar? Ja, mijn kinderen, wat in uw hart is niet opgeklommen. En wat in uw gedachten niet kan bestaan. Zie, dat is wat ik voor u bereid heb. Mijn ganse volheid wil ik in uw hart uitstorten. Mijn ganse heerlijkheid wil ik aan u openbaren. Daarom, mijn kinderen, sluit u niet toe en sluit u niet af. Want er is meer wat ik u te geven heb. Open wijd uw harten. En open uw verstanden. En open de ogen van uw hart, mijn kinderen, opdat gij mijn heerlijkheid steeds meer zult zien. O mijn volk, kon gij beseffen de heerlijkheid die ik voor u heb. Gij zult voorzeker afleggen alles wat u in de weg staat. Gij zult voorzeker teniet doen alles wat struikelblokken zijn. Ja, voorzeker, gij zult huppelen en springen mij tegemoet. En niet je laten belemmeren door wat anderen zeggen. Of wat voor dingen je vasthouden. Organisaties of leringen die verdwenen moeten zijn in dit moment. Want zie, dit zijn de dagen waarvan ik gesproken heb van oudsher. De dagen van mijn grote dag waarop ik u klaarmaak om mij te ontmoeten. Zie, dit zijn de dagen waar ik u heen drijf, mijn kinderen. Naar het einde der dagen, naar mijn volle heerlijkheid, opdat gij waarlijk mij tegemoet kunt komen, op de grote dag van mijn komst. Want zie, mijn komst is aanstaande, en daarom leg af al deze kleine dingen die u belemmeren, al dat zien op organisaties of op mensen die u weerhouden. Leg het af, mijn kinderen. Het is niet de moeite waard om u daardoor te laten vasthouden. Maar zie naar mij op en zie mijn heerlijkheid. En gij weet niet de grootheid en de heerlijkheid die ik voor u bereid heb. Maar strek u er naar uit. Open wijd uw hart ervoor. En gij zult het ontvangen. Zo spreekt de Heer.
met uw glorie. O Heer, dat we uw glorie mogen zien, uw glorie, uw heerlijkheid. U vult dit huis met uw glorie. U wil wonen op de lofprijszang van uw volk. We willen u daarvoor prijzen. Halleluja. Halleluja. Dank u, Jezus. We welcome you. We heten u welkom. We prijzen uw naam. Halleluja. Amen. Hoe heerlijk is het als je de Heer ervaart in je midden. En dan wordt eigenlijk alles een feest. Zullen we beloven dat we van alles een feest maken? Ik heb gisteren de Bijbel gelezen. Was het geen feest? Gewoon de Bijbel lezen en een feest.
Ik dacht meteen, die zaal is te klein, we moeten nodig een grote zaal hebben. Alles liep hier vast. Alleen toen waren we 3 versen ver van de Bijbel en toen was de zaal al te klein. Dat is leuk Bijbel lezen. Ja. We gaan van alles een feest maken, want de Heer is er. Hè? En dan is het feest. En daarom gaan we nu een collecte verzamelen. En daar gaan we ook een feest van maken. Ja, we hebben lofoffers gebracht aan de Heer. We hebben ons hart geopend aan de Heer. We hebben hem liefde gegeven. En nu gaan we kijken wat we dan nog bij ons hebben. En dat gaan we ook geven voor het werk van de Heer. Vanavond willen wij een offergave van u vragen. Ruime, goede gift van u vragen voor de bijzondere predikers die we in ons midden hebben. Dat is dan broeder Judson Cornwall. Ik ben zo blij dat hij hier is uit Amerika en dat hij bereid is volgend jaar weer te komen. Maar laten we het ook laten voelen. Ja? Halleluja. En daarom gaan we op een aparte manier gaan wij de collecte verzamelen. In de kerk vroeger had je zo'n hele lange stok, hè? Met aan de andere kant een slaapmuts, geloof ik, of zoiets. Hè? En die kwam dan zo voor je neus. En daar moest je dan wat in doen. Maar dat was helemaal niet een feest. Nee, dat was geen feest. Maar wij gaan er een feest van maken. Ja? Ja. En dat is gebaseerd op wat in de Bijbel zegt. Dat Jezus zat in de tempel en die ging zitten bij de offerkist. En die ging zo eens kijken wat die mensen er zo eens allemaal inbrachten. Nou, hier staat zijn offerkist, hè. Ja. Hij is nog leeg. Maar hij gaat gevuld worden. Met uw offergave. En dat gaat u dan brengen hierheen. Ja, zullen we dat doen? En dan wil ik vragen of mijn ushers, mijn medewerkers naar me toe komen. Dan gaan we beginnen met dit deel van de zaal. Dat mag hier langskomen. En dat gaat daar iets in doen. En het gaat op die kant weer weg. Mag die laatste stoel even daar weg? Dick, de laatste stoel. En dus niet zo, maar we gaan alleen maar deze kant op. Op die manier. En daarna dit vak en daarna dit vak. U moet allemaal opstaan. Straks, niet nou, even wachten. Maar allemaal komt u van uw plaats en allemaal komt u hier langs. En dat lijkt me nou echt een goed feest. Ja? En dan gaan we er ook een feestelijk lied bij zingen en spelen. En dan kunnen we er een beetje op dansen ook, hè? Een beetje heerlijk voor de Heer dansen. En we gaan zingen wat een machtig God is Hij. En dan een beetje zang, een beetje straffen maar niet te snel, langzaam. Hè? Dus een beetje swingend. Oké? Dus we beginnen met deze kant, gaat hij maar opstaan, want we gaan zingen wat een machtig God is Hij. Ja?
collecteren in de kerk toch sneller ging. Het was nog minder vermoeiend. Niet genoeg gezellig. Nee, niet heel gezellig. Geen maar. Kunnen jullie nog dragen, jongens? Gaan we zitten. Goed, tellen maar. Blauwvingerdagen. Zo, dat was een hele onderneming. Maar wel een feestelijke. Wie zijn er van u geweest in de workshop van Rick Ridings? Nou, ik had gezien. Vond u het fijn, ja? Wel, ik ben erg blij ook met deze knecht van de Heer die in Brussel woont. Hij is Amerikaan van oorsprong, maar hij begint het al aardig af te leren. Hij spreekt Frans en hij spreekt een beetje Hollands. En hij is echt een Europeaan geworden. En het komt omdat hij een hart heeft voor Europa in praise and worship, in aanbidding en lofprijs. En ik ben erg blij dat hij hier is en ik wil graag vragen of hij een lied met ons wil delen. Rick Ridings. You coming alone or you taking your wonderful wife with you? En his wife. En zijn vrouw. How many of you feel like God is pushing out the sides of your boxes? Hoeveel mensen hebben ervaren dat die zijkanten van die doos aan het wegvallen zijn? Ja. He's doing that for me as well. Hij doet het voor mij ook. And when I gave that prophetic song last night, it was because it's something God's been doing in my own life. En ik gaf deze profetische lied gisteren omdat de Heer het ook in mijn leven doet. And for many years I've enjoyed so much being in the presence of the Lord in times of praise and worship. Ik heb zoveel malen in mijn leven genoten van het loven en prijzen van de Heer en zijn in zijn tegenwoordigheid. And I'm so glad that God is teaching us to be able to be joyful and like little children again. En ik ben zo blij dat God ons weer leert om blij te zijn, net als kleine kinderen weer opnieuw. But as Brother Judson shared with us this morning, Maar zoals Brother Judson deze morgen aan ons vertelde, little children are also sensitive to be able to hear the voice of the Lord. ook juist kleine kinderen zijn soms heel gevoelig om de stem van de Heer te verstaan. And if God is restoring us into this place in His presence, En als God ons terugbrengt en herstelt in een plaats in zijn tegenwoordigheid, I believe it is not just so we can enjoy His presence, dan is het niet alleen om te genieten van zijn tegenwoordigheid. although He does want us to enjoy His presence, Ook al wil hij graag dat we daar echt van genieten, but it's also that He can share His heart with us. maar het is ook van belang dat hij dan zijn eigen hart kan openen voor ons. And I think many times we rush out of God's presence, En soms rennen we weer voorbij aan Gods tegenwoordigheid. saying what a wonderful time it was there in the presence of God. En dan zeggen we, wat een heerlijke tijd hebben we daar gehad in de aanwezigheid van de Heer. How good it is to know God better Het is goed om God te kennen and to be in His en presence. in zijn tegenwoordigheid te zijn. But we rush out before God finishes saying what He wants to say to us. Maar soms zijn we te snel weg uit zijn tegenwoordigheid voordat hij aan ons iets kan vertellen. And I've been so thrilled with the teaching of Judson during these days, En ik ben zo aangeraakt door de prediking van Judson deze dagen. because it's confirmed something God's been speaking very much to Patty and I in the last 2 years. Want het bevestigt wat de Heer in Patty en mijn leven aan het spreken is That al een God paar not jaar. only wants to change us as we are there in His presence, Hij wil ons niet alleen veranderen in zijn tegenwoordigheid, but He wants to share His heart with maar us. hij wil zijn hart voor ons openen. That we can enter into that heart Dat wij in zijn hart binnen mogen komen. and work together with Him in intercession to change the world. En samen met hem mogen werken voor voorbeden en strijd om de wereld voor hem te winnen. And we often quote the verse that God has given us, the garment of praise for the spirit of heaviness. En zo vaak nemen we die tekst met ons mee dat de Heer ons The garment of praise, the clothing of praise, de gewaad van lofprijs instead of the spirit of heaviness. in plaats van de geest van wat zeg je? Kwijnende geest.
But the next verse says that God has done that Maar God zegt in het volgende vers so that we can go and rebuild the ruined cities. dat wij opnieuw kunnen bouwen de steden. And I believe God is calling many people here to go back to rebuild in your city. En ik geloof dat vele mensen die hier zijn geroepen zijn om hun steden waar ze vandaan komen te herbouwen. To carry your city in prayer until it is restored under the lordship of Jesus Christ. Om uw stad weer te doen herstellen, dat het gehoorzaam wordt aan de heerschappij van Jezus Christus. And to kick Satan out and what he's doing in our cities. En dus om de Satan eruit te schoppen wat hij allemaal doet in onze steden. And to see God's kingdom come sweeping En into our zien dat cities. Gods koninkrijk heel zachtkens daar weer. And the song we're going to share is one that we wrote out of our experience in praying for Brussels. En dit lied wat wij gaan zingen, dat komt voort uit onze strijd voor de stad Brussel. Because sometimes we get overwhelmed with all the people. Want soms worden we wel, raken we in de war van al die mensen. But God said, one by one, you'll change this city. Maar hij zegt, één voor één zul je de stad veranderen. As you share my heart in prayer. Als je met mij samen deelt met je hart. The words say, it's so easy to grow hard. En de woorden zeggen, het is zo makkelijk om hard te worden. To the needs that surround me. Dat voor de noden die om ons heen zijn. It's so easy to withdraw, overwhelmed by all I see. Het is ook zo makkelijk om je terug te trekken voor alles wat je ziet. It's so easy to ignore the people you placed next to me. Het is zo makkelijk om de mensen niet te zien die naast je gesteld zijn. It's so easy to excuse my coldness and apathy. En het is zo makkelijk om een excuus te vinden voor mijn kilheid en koudheid. But I have to break out and intercede. Maar ik zal uitbreken en voor gaan bidden, strijden. I have to break out and sow your seeds. En ik zal uitbreken om uw zaad te zaaien. I have to break out and meet their needs. En ik zal uitbreken om hun noden op te lossen. One by one we'll change this city. Eén voor één zullen we de steden veranderen. May my heart break. En mijn hart brak. May my heart ache. Mag mijn hart ook pijn doen. May I see this city, Lord, like you see it. Mag ik de stad zien, Heer, uit de ogen waarmee u het ziet. May I love this city the way you love it. Mag ik de stad liefhebben door uw ogen. It's so easy to grow hard to the needs that surround me. It's so easy to withdraw, overwhelmed by all I see. But I've got to break out and intercede. I've got to break out and sow your seed. So I've got to break out and meet the needs. One by one we'll change this city.
bless your ministry. And now again, it's the time that we have waited for to listen to the Word of God. And we are very privileged again tonight to listen to Dr. Judson Cornwall and his interpreter. God bless you in the ministry. We've been discussing the matter of prayer. We hebben met elkaar gesproken over gebed. I know this is a praise conference, En ik weet heel goed, dit is een lofprijsconferentie. but I'm convinced that unless our prayers go deeper, our praise cannot go higher. Maar ik ben ervan overtuigd dat tenzij ons gebed dieper gaat, onze lofprijs niet hoger komt. And God is seeking to move us from praise to worship. En het is de bedoeling van God om ons verder te brengen van lofprijs tot aanbidding. And the level of our worship can never exceed our concept of God. En het niveau van onze aanbidding kan nooit hoger stijgen dan het begrip wat wij hebben van God. So it seems the Spirit is challenging us to get to know God better. En het lijkt alsof de Heilige Geest ons uitdaagt om God beter te leren kennen. And this requires that we talk to Him. En dat vereist dat wij met hem spreken. And that's what prayer is all about. En dat is waar gebed over gaat. Remember the first session? Weet je nog, de eerste dienst? I told you prayer was not getting things from God. Ik heb u gezegd dat gebed is niet in de eerste plaats om van God iets te krijgen. Prayer is getting to God. Maar gebed is dat wij bij God komen. And everything else comes as a result of being with Him. En al het andere komt als een resultaat daaruit voort. We've seen prayer as a divine provision. We hebben gebed gezien als een goddelijke voorziening. Prayer is the channel for confession, Gebed is het kanaal voor the belijdenis. channel for petition, Een kanaal om te verzoeken. the channel for intercession. En ook een kanaal voor voorbeden. But tonight I want us to see that prayer is also the channel for submission. Maar vanavond wil ik u laten zien dat gebed ook het kanaal is voor onderwerping, onderdanigheid. Now in the past 5 years in the United States, In de afgelopen 5 jaar in Amerika we've had a lot of teaching on submission. is er heel wat onderwijs geweest over submission, onderdanigheid. Some of which was scriptural. En een gedeelte daarvan was bijbels. But I'm not going to talk about wives submitting to husbands, Maar ik ga niet spreken over vrouwen die onderdanig zijn aan hun man. or persons submitting to pastors. Of mensen die onderdanig zijn aan iemand anders. Submission starts with you and God. Onderdanigheid en gehoorzaamheid begint met u en God. As long as the basis for your praying Zolang als het fundament voor uw gebed is to get God to submit to your will, is om God aan uw wil onderdanig te maken, you're in trouble. dan bent u in probleem. The Bible says God changeth not. Maar de Bijbel zegt God verandert niet. So if a change is needed, Dus als er verandering moet komen, you'll have to do it. dan zult u moeten veranderen. That's what we want to talk about. En daar willen we over spreken. Turn to Matthew chapter 26. Mattheüs 26, Here's a beautiful picture of submission. een prachtig beeld van onderdanigheid. Begin to read with you at verse 36. En ik begin te lezen bij vers 36. This story is contained in all 3 of the synoptic gospels. En dit verhaal staat in alle 3 evangeliën. Then Jesus came with them to a place called Gethsemane and said to the disciples, "Sit here while I go and pray over there." In vers 36. Toen ging Jezus met hen naar een plaats genaamd Gethsemane. En hij zeide tot de discipelen, zet u hier neder, terwijl ik heen ga om daar te bidden. And he took with him Peter and the 2 sons of Zebedee and began to be sorrowful and deeply distressed. En hij nam Petrus en de 2 zonen van Zebedeus mede. En hij begon bedroefd en beangst te worden. Then he said to them, "My soul is exceedingly sorrowful, even to death. Toen zeide hij tot hen, mijn ziel is zeer bedroefd tot stervens toe. Stay here and watch with me." Blijft hier en waakt met mij.
He went a little farther and fell on his face and prayed, saying, "Oh, my Father, if it's possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will." En hij ging een weinig verder en hij wierp zich met het aangezicht ten aarde en bad, zeggende: "Mijn Vader, indien het mogelijk is, laat deze beker mij voorbij gaan. Doch niet gelijk ik wil, maar gelijk gij wilt." Then he came to the disciples and found them sleeping. En hij kwam bij zijn discipelen en vond hen slapen. Said to Peter, "What? Could you not watch with me 1 hour?" En hij zeide tot Petrus: "Waart gij lieden zo weinig bij machten 1 uur met mij te waken? Watch and pray lest you enter into temptation. Waakt en bid dat gij niet in verzoeking komt. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak." De geest is wel gewillig, maar het vlees is zwak." Again, a second time he went away and prayed, Wederom, ten tweede male ging hij heen en bad. saying, "Oh, my Father, if this cup cannot pass away from me unless I drink it, your will be done." Zeggende: "Mijn Vader, indien deze beker niet kan voorbijgaan, tenzij dan dat ik die drinken, uw wil geschieden." And you know that he went away a third time and prayed. En u weet dat hij een derde maal heen ging om te bidden. It's a beautiful picture of submission. Het is een prachtig beeld van onderdanigheid. What all is involved in this cup, the Bible doesn't teach. En wat er allemaal precies betrokken is in deze beker, dat zegt de Bijbel niet. Some say it was the painful death of the cross. Sommigen zeggen, het was de pijnlijke dood aan het kruis. I don't think so. Maar dat denk ik niet. Many martyrs went to the cross with a song. Want vele martelaren zijn met een lied naar het kruis gegaan. It's more likely that it was becoming sin for us that seemed like such a cup. Maar ik denk meer dat die beker was dat hij tot zonde wijdt in onze plaats. But that was already predetermined before the foundation of the world. En het was al vast besloten van voor de grondlegging der wereld. Personally, I think his big problem was with the resurrection, not the cross. Maar ik denk persoonlijk het probleem was met de opstanding en niet met het kruis. He had found out what it was like to live in a human body. Hij had ontdekt wat het was om te leven in een menselijk lichaam. And he'd like to be rid of it. En dat wilde hij graag kwijt. But the resurrection brought him back into his body, Maar de opstanding bracht hem weer terug in het lichaam. even though it was glorified. Alhoewel het een verheerlijk lichaam was. But that's just a personal opinion. Maar dat is maar een persoonlijke gedachte. Believe anything you want. Geloof me wat u wilt. All I know is that it was a very serious decision for Jesus. Maar ik weet wel, het was een heel belangrijk besluit voor de Heer Jezus. We're told in Mark's Gospel En wij lezen in het evangelie van Marcus that the inner struggle was so great dat zijn innerlijke strijd was zo groot. that there was blood in his perspiration. Dat er bloed was in zijn perspiratie. But he submitted to the will of the Father. Maar hij onderwierp zich aan de wil van de Vader. And in perfect peace, En in volkomen vrede he came back and found the disciples sound asleep during prayer time. kwam hij terug en ontdekte dat de discipelen sliepen tijdens het gebedsuur. And he lost it all. En hij verloor het allemaal. And he had to go back and pray through again. En hij moest opnieuw teruggaan om te bidden. You mean, Father, I've got to go through that for those sleeping guys? En zei: "Vader, bedoelt u dat ik voor die jongens die er liggen te slapen dit allemaal moet meemaken? They aren't concerned. Why should I be? Het interesseert hun niks, waarom moet het aan mij niet uitmaken? Nevertheless, not my will, but thine be done." Maar toch, Vader, niet mijn wil, maar uw wil geschieden. Do you sense with me Voelt u met mij that submission to the lordship of Jesus Christ dat onderwerping aan de heerschappij van Jezus Christus is an absolute prerequisite for a victorious Christian life? dat is een absolute voorwaarde voor een overwinnend christelijk leven. Now, you well-informed Dutch people would never say this, Nou, u weet heel goed dat Nederlandse mensen dit nooit zouden zeggen, but our shallow-minded Americans often say, maar onze oppervlakkige Amerikanen zeggen dikwijls: "I have submitted to Christ my Savior, Ik heb mij gegeven en onderworpen aan Christus mijn redder. but I have not yet accepted him as my Lord." Maar ik heb hem nog niet aangenomen als mijn Heer. That's unscriptural. Dat is onbijbels. They go together. Want zij komen samen. Romans 10:9 and 10 say, Want Romeinen 10 vers 9 en 10 "Thou zegt: shalt confess with thy mouth Gij zult belijden met uw mond: the lordship of Jesus, Jezus Christus is
Heer. and believe in your heart God's raised him from the dead, En geloven in uw hart dat God hem uit de dood heeft doen opstaan. you shall be saved. En dan zult gij behouden worden. We have to take the lordship of Jesus. Wij moeten de heerschappij van Jezus aanvangen. He does not save you to be your own Lord. Hij redt u niet om uw eigen Heer te worden. And he certainly doesn't save you to be his Lord. En hij redt u ook niet om zijn Heer te worden. He is Lord. Hij is Heer. You are not. En u niet. Hallelujah. Halleluja. But this is easier to preach than to practice. Maar het is makkelijker te prediken dan te praktiseren. Our self-centered natures get in the way. Want onze zelfzuchtige natuur, dat staat wel eens een beetje in de weg. But we have a beautiful pattern in front of us. Maar we hebben een prachtig beeld hier voor ons. No person has ever lived a life so surrendered to the will of God as Jesus Christ. Nog nooit heeft iemand een leven gelijk zo overgegeven aan de wil van de Vader als Jezus Christus. He came to do the will of the Father. Hij kwam om de wil van de Vader te doen. And no other could deter him from that will. En niemand kon hem daarvan terughouden. The honest prayer was, not my will. Zijn diepste gebed was, niet mijn wil. Which says that he had a will. Dat betekent, hij had een wil. He expressed that he didn't want to do the Father's will. En dat hij niet de wil van de Vader wilde doen. But he was submitting to the will of the Father. Maar hij onderwierp zich aan de wil van de Vader. So I've already discussed with you En ik heb het met u besproken. that the heart of sin is rebellion against the known will of God. Dat het hart of de wortel van de zonde is opstandigheid tegen de bekende wil van God. Sin begins as an attitude Zonde begint als een houding. and is later expressed as an action. En wordt later als een handeling uitgevoerd. It's when I insist on having my own way Het is als ik besluit om mijn eigen gang te gaan, that the root of sin begins to grow. dat die wortel van zonde begint te groeien. The fruit of that sin will soon mature. En de vrucht van die zonde zal spoedig tot bloei komen. So God consistently brings us face to face with the difference between my will and his will. En daarom brengt God ons voortdurend in aanraking met het verschil tussen zijn wil en mijn wil. We are never condemned for having a will. En wij worden nooit veroordeeld omdat wij een eigen wil hebben. But God wants us to surrender that will when he reveals his will. Maar God wil dat wij onze wil onderdanig maken aan zijn wil als hij die bekend maakt. Some people don't understand this. Sommigen begrijpen dit niet. Have a drink of water on me. Thank you very much. It's on him. Because they do not understand this, Omdat zij dit niet begrijpen, they think that being a real Christian is being mindless. denken zij dat als je een echte christen bent, dat je eigenlijk niet nadenkt en geen And gedachten they hebt. just live life as a blank. En zij leven het leven maar gewoon zo'n beetje zo. God doesn't want that, Maar dat wil God niet. but Satan does. De duivel wel. Satan insists that your mind cease to act. De duivel die probeert altijd dat je gedachten niet meer functioneren en dat je dat maar laat gaan. Satan likes to put you in a trance-like state. En de duivel wil je eigenlijk in een soort verdoving brengen. Then he'll use you. En dan zal hij je gebruiken. But God says, wake thou that sleepest. Maar God zegt, wacht op, gij die slaapt. Rise from the dead. En sta op uit de dood. Christ will give you light. En Christus zal over u lichten. He wants your will. Hij wil uw wil. He wants your mind. Hij wil uw denken. He wants your action. Hij wil uw handelingen. He just wants them surrendered to his control. Maar hij wil dat het onderdanig wordt aan zijn leiding. You're useless to God if you have no will. U bent nutteloos voor God als u geen eigen wil heeft. But you're also useless to God if you exert your will against his will. Maar u bent ook nutteloos voor God als u uw eigen plannen uitvoert en de wil van God negeert. So the prayer of our heart En daarom het gebed van ons hart. is, my will is mine to make it thine. Dat is mijn wil, dat is van mij om het aan u te geven. I believe there will come a time in our prayer lives En ik geloof dat er een tijd komt in ons gebedsleven. when we cease trying to enforce our will, Waar we niet langer proberen om onze wil aan God op te leggen. our wants, our wishes,
ons verlangen en onze plannen, and come face to face with the will of God. maar waar wij oog in oog komen met de wil van God. And this will usually happen while we are in prayer, En over het algemeen gebeurt dit als we in gebed zijn. softened by His presence. Waar ons hart wordt zacht gemaakt door zijn It is tegenwoordigheid. there that our wills soften and surrender. En daar wordt onze eigen wil zacht en overgegeven aan hem. God doesn't come across against, our will with force. En God komt niet met geweld tegen onze wil in. Oh, He could easily do that. Zou hij best kunnen He doen. could crumble our will at any moment. Hij zou onze wil zo kunnen verkruimelen. But He doesn't want to violate your personality. Maar hij forceert onze persoonlijkheid niet. So He invites you into His presence during prayer time. En daarom in de gebedstijd, dan nodigt hij ons uit in zijn tegenwoordigheid. And then He begins to soften your heart. En dan begint hij ons hart zacht en gewillig te maken. For it is while we are in prayer Want het is in gebed that God's greatest softening agents go to work. dat God ons hart het meeste gewillig maakt. Faith and love. Liefde en geloof. Very briefly, look at faith at work during prayer. En kijken voor een ogenblik naar het geloof in gebed. Please know that faith is more than an energy. Geloof is meer dan energie. That was not true. I said it backwards. Faith is more than an attitude. Ik zei het per ongeluk verkeerd. It is. Geloof is meer dan een houding. It is an energy. Geloof is kracht of energie. Faith is manifested by something more than words. Geloof wordt geopenbaard door meer dan woorden. Where there is faith, there is methodical action. Waar geloof is, daar is altijd overeenkomstig gedrag. The 11th chapter of Hebrews is called the faith chapter. In Hebreeën 11 wordt genoemd het geloofshoofdstuk. By faith Abel. Door geloof Abel. By faith Moses. Door geloof Mozes. But never by faith they thought. Maar nooit door geloof hebben zij gedacht. Or by faith they felt. Of door geloof voelden zij. It's always by faith they did. Maar door geloof deden zij. When they're talking to God, Als zij spreken tot God, God gave them directions. dan gaf God hun richting. And they didn't prove their faith with tears En een geloof werd niet bewezen door tranen or a dance. of door een dans. They did what God said. Maar zij deden wat God zei. By faith Abraham came out. Door het geloof kwam Abraham uit zijn geboorteland. By faith Noah built an ark. Door het geloof heeft Noach een ark gebouwd. By faith Abel offered a greater Door het sacrifice. geloof heeft Abel een groter offer gebracht. Faith is an energy at work. Geloof, dat is kracht aan het werk. It will always affect work. Het zal altijd je gedrag beïnvloeden. So when I'm in prayer En als ik in gebed and ben I hear God speaking, en ik hoor de stem van God. sometimes He speaks to me from the book while I'm in prayer. En soms dan spreekt hij van een boek als ik in gebed ben. Faith is birthed. Dan wordt geloof geboren. Faith comes by hearing the word of the Lord. Want het geloof komt door het horen van het woord van God. When God speaks, faith is birthed. Als God spreekt, dan wordt geloof geboren. God totally believes in Himself. God gelooft in zichzelf. God believes everything He says. God gelooft alles wat hij zegt. And when He's speaking, you can't help but believe Him. En als hij spreekt, dan kun je er niks aan doen, dan geloof je het vanzelf. And that induces a faith in your heart. En het bouwt en legt geloof in ons hart. And you respond to that faith with action. En u gedraagt u overeenkomstig dat geloof door de dingen die u doet. For actually, faith and obedience fit together like a hand in a glove. Maar eigenlijk geloof en gehoorzaamheid, die horen bij elkaar als een hand en een handschoen. In the Old Testament, yeah, In het Oude Testament, the word obey is used by the translators to express more fully the verb to hear. daar is het woord wat gebruikt wordt voor gehoorzaamheid eigenlijk een verdere uitleg van het woord luisteren. For to hear is to be persuaded, Want om te luisteren betekent eigenlijk dat je gewillig wordt bent. and to be persuaded is to obey. En gewillig zijn betekent dat je gehoorzaamt. To the prophets and priests of the Old Testament, En voor de priesters en de profeten in het Oude Testament the concept of hearing from God without obeying was het begrip om van God te horen zonder te gehoorzamen, was foreign.
Dat was een vreemd idee. They didn't know how to receive divine utterances in a non-committal or a passive fashion. Zij wisten niet hoe je een woord van God kon ontvangen zonder dat je toegewijd was om het woord uit te voeren. They believed that hear and obey went together. Zij geloofden dat horen en gehoorzamen bij elkaar horen. Now the New Testament says the same of faith and action. En het Nieuwe Testament zegt hetzelfde van geloof en actie. Faith comes by hearing God speak. Geloof komt door het horen van Gods woord. And obedience is the action to what we've heard. En gehoorzaamheid is het resultaat daarvan. You'll notice that the heartbroken cry of Christ and God through the Old Testament En de roep van het gebrokenheid van God in het Oude Testament was because of the disobedience of his people. was vanwege de ongehoorzaamheid van zijn volk. They took what they wanted from God Zij namen wat zij wilden van God and still did as they pleased. en dan deden ze toch nog zoals ze zelf wilden. They were selfish, Zij waren zelfzuchtig self-centered, en op zichzelf gericht. stubborn, Zij waren eigenwijs and sinful. en vol van zonde. Aren't we? Zijn wij dat ook niet? Now we must admit that not all of God's commands are pleasant and agreeable. En wij moeten toegeven dat niet alle geboden van God aangenaam zijn. God not only speaks of health, wealth and happiness, God spreekt niet alleen over weelde en geluk en gezondheid, but of suffering, privation and labor. maar ook over lijden en hard werken. But we must respond to every word of God Maar we moeten ingaan op elk woord van God. with either a positive or a negative reaction. Of met een positief of met een negatieve houding. We either will or will not obey. Wij zullen wel of niet gehoorzamen. There's no neutral position. Er is geen neutrale positie. Now I don't know if in Holland it is the same as it is in America, En ik weet niet of het in Nederland hetzelfde is als in Amerika. but sometimes the things God tells me to do don't make sense. Maar soms zijn de dingen die God mij opdraagt, die lijken zo onbetekenisvol. They even can seem foolish. En soms lijken ze zelfs dwaas. I explained to God how wrong He is, En ik heb God wel eens uitgelegd dat hij er helemaal naast zit. but somehow He can't see it my way. Maar hij kan het maar niet zien. I am viewing what God says in my tiny little world, Want ik beoordeel de woorden van God in mijn kleine wereldje. and God is viewing as one part of an action for the overall world. Maar God ziet het als een onderdeel van zijn werking voor de hele wereld. And then sometimes what God tells us En dan soms wat God ons zegt, doesn't have to make sense. dat hoeft ook helemaal niet veel te betekenen. God's teaching us obedience. God leert ons gewoon om gehoorzaam te zijn. Many years ago, Vele jaren a terug missionary friend of mine in South America was er een zendingsvriend van mij uit Zuid-Amerika. had led a group of people in prayer En hij leidde een aantal mensen in gebed and fasting, en in vasten. asking God for a breakthrough in that town. En ze baden God voor doorbraak in die stad. On this night in their prayer meeting, En deze avond in hun bid he stond. felt that the people should march around the room, Toen voelde hij dat de mensen door de kamer moesten marcheren. pleading with God for revival. En pleiten bij God voor opwekking. They marched around several times. En ze hebben dat een aantal keer gedaan. Nothing happened. En er gebeurde niks. But one of the little Christian ladies Maar een van die christenvrouwen daar, felt that the Lord was saying for her to hit the table die voelde dat de Heer haar zei om op de tafel te slaan. 3 times. 3 maal. She knew that couldn't be God, En zij wist dat kon nooit van so God she didn't zijn. do it. En ze deed het niet. But every time she marched by that table, Maar elke keer als ze langs die tafel kwam, an inner voice said, hit the table 3 times. dan was er een stem in de haar die zei, sta 3 keer op de tafel. For more than an hour they marched around. En langer dan een uur liepen zij rond. And finally this missionary said, somebody isn't obeying God. En uiteindelijk zei die stem, dat is iemand die God niet gehoorzaamt. And your disobedience is holding back the victory. En jouw ongehoorzaamheid houdt de overwinning tegen. So this time as she came by the table, En deze keer dat ze bij de tafel kwam, and the glory of God came down. en de glorie van They were God viel. slain in the Spirit. En ze waren allemaal door de kracht van God lagen ze op de grond. And out of it came a revival that moved that city. En er werd een opwekking geboren die de hele stad aanraakte. Now all over the world, Over de hele wereld. I have hit communion tables. Dan heb ik nog avondmaalstafels geslagen. It's never produced a revival for me. Dat heeft voor mij nog nooit opwekking gebracht. So God was not establishing a new way to get the presents.
Dus het was niet het werk van God om een nieuwe methode voor opwekking te geven. It was a test of obedience. Maar het was een test van gehoorzaamheid. If we'll obey him in things small, he can trust us to obey him in things large. Want als wij hem gehoorzaam zijn in kleine dingen, zullen wij hem ook gehoorzamen in grote dingen. Obedience may be difficult at times. En soms is gehoorzaamheid misschien moeilijk. But disobedience is deadly at all times. Maar ongehoorzaamheid is altijd dodelijk. I believe the purpose for the gift of faith En ik geloof dat het doel van de gave van geloof is to enable us to conform in humility dat het ons een mogelijkheid geeft om in nederigheid één te worden. to that which God prescribes either by claim or by promise. Aan datgene wat God voorschrijft door zijn beloften. The person who claims to possess great faith En de persoon die zegt een groot geloof te but hebben, does not live surrendered to God's will maar die niet leeft in overgave aan de wil van God, is deceived die is misleid and quickly becomes a deceiver of others. en wordt iemand die snel anderen misleidt. True faith brings obedience. Want echt geloof gaat samen met gehoorzaamheid. And I am able to obey En ik ben in staat om te gehoorzamen. because God has proved himself to be faithful. Omdat God heeft getoond dat hij getrouw is. When I look at the present, what God says doesn't make sense. En als ik nu kijk en wat God zegt, dat heeft eigenlijk geen betekenis. But when I look at the past, Maar als ik zie naar het verleden, everything God ever said came to pass. alles wat God ooit heeft gezegd is gebeurd. It made good sense. En het had allemaal, was het zeer betekenisvol. So I dare to believe that he who has begun a good work En daarom geloof ik dat hij die goed werk is begonnen, will complete that work until the day of Christ. dat hij ten einde toe zal volmaken. That he who has been faithful Dat hij die getrouw is geweest, is now faithful is ook nu getrouw. and shall be faithful. En hij zal getrouw zijn. And even though I don't understand him, En alhoewel ik hem niet begrijp, my faith enables me to obey him. door het geloof kan ik hem gehoorzaam zijn. Amen. Amen. Many of you served in the army. Velen van u zijn in het leger geweest. You seldom knew what was going on. En u wist bijna nooit wat zich afspeelt. It would have been dangerous for you to know the entire battle plan. Het zou zelfs gevaarlijk zijn geweest als u de totale strategie had gekend. All you needed to know was the part your company played U hoefde alleen maar dat deel te weten wat uw afdeling moest doen. and what was expected of you in that company. En wat uw aandeel daarin was. One far better informed than you was in charge of the overall pattern of Want war. iemand die veel meer wist dan u, die had het totale plan in zijn gedachten. Stop making God explain all of his plans before you pick up your gun. U moet ophouden om God te vragen om zijn hele plannen u bekend te maken voordat u hem gehoorzaam bent. He's going to win Hij gaat winnen, with or without you. zonder of met u. But if you'll do what he tells you, Maar als u doet wat hij zegt, you'll live to win with him dan zult u leven om met hem te overwinnen. and share in the victory of Christ in En your u zult community. deel hebben aan de overwinning van Christus in uw stad. Faith softens our will to obey. Geloof, dat maakt ons hart gewillig om gehoorzaam te zijn. And is an absolute necessity in prayer. En is een absolute noodzakelijkheid in gebed. For Hebrews 11:6 tells us, Want Hebreeën 11 vers 6 zegt he ons, that comes to God hij die tot God komt, must believe that he is, moet geloven dat hij bestaat. and that he is the rewarder of them that diligently seek En him. hij een beloner is van wie hem ernstig zoeken. Sometimes we forget Soms vergeten wij that in prayer we are dealing with the spirit world, dat in gebed dat wij omgaan met de geestelijke wereld. and the Spirit of God deals with our spirit. En de geest van God die werkt met onze geest. His answer comes to our spirit. En zijn antwoord komt aan onze geest. If you will embrace that by faith, Als u dat in het geloof kunt ontvangen, faith will be the channel to bring it from the spiritual world to your natural world. en zal het geloof het van de geestelijke wereld vertalen en realiteit maken in de natuurlijke wereld. Hans gave me a good illustration before the service. Hans gaf me daar een goede illustratie van net voor de dienst. God speaks to us in the spirit world, God spreekt tot ons in de geest. and it's like a radio signal. Het is als een radiosignaal. We don't hear it, Wij horen dat niet. but it comes to the inner workings of the radio, Maar de antenne vangt het op en het komt in die radio.
And it is translated into sound that we can hear. En in de radio dan wordt het eigenlijk veranderd in iets wat we wel kunnen horen en het geluid komt eruit. Faith is the radio. Het geloof, dat is de radio. That translates what God is saying and feeling into that which we can understand and respond to. En dat verandert datgene wat we van God ontvangen in realiteit. In iets wat wij kunnen zien en ontvangen. Say, well, when I pray, I don't feel God. Mensen, oh, als ik bid, dan voel ik God niet. How does God feel? Hoe voelt God dan? You approach God in faith. U benadert God in geloof. He said, if you call, I'll answer. Hij zegt, roep mij aan en ik zal antwoorden. If you ask, I'll do. Als u vraagt, zal ik het doen. So let's take him at his word. En laten wij hem op zijn woord nemen. And if he speaks to your heart, En als hij spreekt tot uw hart, doesn't matter how you feel. het maakt niet uit hoe je je voelt. Sometimes the way we feel is how many time zones we've crossed. En soms hangt ons gevoel af van de afstand die we hebben gevlogen. Or what we ate for dinner. Of wat we voor diner hebben gehad. Or how things went on the work week. Of hoe het tijdens de week ging op kantoor. Don't trust your feelings. U moet uw gevoelens niet vertrouwen. Trust your God. Maar u moet God vertrouwen. If he said it, that settles it. Als hij het zegt, dan is het zo. And he will do what he said. En hij zal doen wat hij zegt. Faith flows during prayer time. En geloof dat vloeit en dat stroomt tijdens gebed. And it softens our heart to obey. En het maakt ons hart gewillig om te gehoorzamen. But the other softening agent God uses Maar het andere dat God gebruikt om ons hart gewillig te maken. is love. Dat is liefde. For we are inherently selfish creatures. Want we zijn van nature zelfgerichte mensen. We're set on doing our own thing. En we zijn eigenlijk mensen die altijd onze eigen weg willen gaan. And when we come face to face with the will of God, En als we oog in oog staan met de wil van God. which is often diametrically opposed to our own will, En dat is vaak precies tegenovergesteld aan onze eigen wil. stubbornness rises in our heart instead of submission to God. Er komt daar een stuk ongewilligheid in ons hart in plaats van onderdanigheid aan God. Religion's answer to this self-assertiveness En het godsdienstige antwoord op deze zelfgerichtheid, has always been enforce law. dat is altijd door een wet te willen uitoefenen. But God prefers to envelop us in his love. Maar God geeft er de voorkeur aan om ons te omringen met zijn liefde. God does not compel us to conform to patterns. God dwingt ons niet om een bepaald patroon te volgen. He loves us until we are transformed by his person. Maar hij heeft ons lief en geeft ons zijn liefde, zodat we veranderd worden door zijn karakter. God presents himself as a father God openbaart zichzelf als een vader. who wants his children to respond to his will out of a love motivation. Die verlangt dat zijn kinderen aan zijn wil gehoorzaam zijn vanuit een liefdesrelatie. You know that I had 3 daughters. U weet dat ik 3 dochters heb. My oldest daughter has almost never wanted to conform to my will. En mijn oudste dochter die heeft bijna nooit naar mij willen luisteren. It didn't matter what I said, her first response was no. Het maakte niet uit wat ik zei, haar eerste reactie was altijd nee. I think if my other 2 had been like that, I would not now be alive. Ik denk als de andere 2 dochters ook zo waren geweest, dan had ik niet meer geleefd. But God blessed us with 2 more daughters Maar God heeft ons gezegend met nog 2 dochters. who delight to do our will. Die verlangen en die het heerlijk vinden om naar ons te luisteren. All I had to do was express my desire and they wanted to do it. Ik hoefde alleen maar mijn verlangen te uiten en dan deden ze het al. And you find those 2 kinds of Christians in our churches. En die 2 soorten christenen vind je in de gemeente. There are some who must live under constant pressure Dat zijn sommigen die voortdurend onder druk moeten leven. because they're going to do their own thing if you give them any room. Maar als je ze een beetje ruimte geeft, dan gaan ze hun eigen plannen volgen. And God has enough pressure to keep them in control. Maar God heeft voldoende druk om ze onder controle te houden. But they're always churning on the inside. Maar ze zijn altijd gefrustreerd van binnen. Just wait till I can get away from home. Oh, wacht maar tot ik van huis weg ben. My oldest daughter can hardly wait until she can get away from Mijn home. oudste dochter kan haast niet wachten om het huis uit te gaan. And some Christians are that way. En zo zijn sommige They christenen. can hardly wait for the sermon to be through to get out of church. Ze kunnen haast niet wachten tot de preek afgelopen is om de kerk uit te gaan. And there are others that never want to leave home. Er zijn anderen die willen nooit huis thuis verlaten. They never want to leave the bron. Ze willen ook nooit meer van de bron vandaan. Saturday we're going to have to force you out Zaterdag moeten we u wegduwen. because we have another conference coming in. Maar er komt een nieuwe conferentie. But it's so good here. Maar dat is niet zo goed. Let's stay a few more hours. Laten we nog een poosje blijven. We love the will of the Lord.
En we houden van de wil van God. For God's worked in us both the will and to do of his good Want pleasure. God heeft zowel het willen als het werken in ons gewerkt. Quite often our prayer begins with, this is what I would have you to do, O God. En dikwijls begint ons gebed met Heer, ik zou graag willen dat u dit gaat doen. But if we remain in prayer long enough, Maar als we lang genoeg in gebed blijven, we will alter that prayer to say, what would you have me to do? dan verandert dat gebed in Heer, wat kan ik doen? What changed our minds? Wat heeft onze gedachten zo veranderd? His love. Zijn liefde. His love overwhelmed us, Zijn liefde heeft ons overweldigd. compelled us to do his will. En geroepen om zijn wil te doen. And we must either flee or fall before this love. En we zullen of vluchten of vallen voor zijn liefde. For this love changes our self-centeredness Want deze liefde verandert onze zelfgerichtheid to a Christ-centeredness. tot een op Christus gericht zijn. And this is always transforming. En dit is altijd leven veranderen. For the object of our love becomes the controlling force in our life. Want het voorwerp van onze liefde zal altijd ons leven beheersen. Let me illustrate it from the naturals. Laat me dat in de natuurlijke duidelijk maken. Show me a person who loves horses. Laat me iemand zien die van paarden houdt. I'll show you persons that build their lives around horses. En zij zullen hun leven rondom paarden gaan bouwen. But show me a person that loves boats. Maar laat me iemand zien die van boten houdt. They'll adjust their whole lives to boating. Zij zullen hun hele leven bijstellen naar boten toe. So much so that we refer to them as horse people and boat people. Zelfs zo sterk dat we spreken over paardenvolk en over bootmensen. You show me a person that loves God, En laat mij een persoon zien die God lief heeft. and they'll wrap their whole life around him. En hun hele leven is daar rondom God gebouwd. And we'll call them Christians, En we noemen ze christenen. Christ imitators, En zij volgen Jezus. Christ people. Zij zijn Jezus mensen. Hallelujah. Halleluja. When we learn to pray consistently the prayer of submission, Als wij voortdurend het gebed van overgave bidden, we also learn to live the amen life. dan leren we ook om het amen leven te leiden. Whatever he says and desires, we say an amen to. Wat hij ook zegt en verlangt, wij zeggen amen. I believe the prayer channel should be guarded Het gebedskanaal dat moet worden bewaakt. as a lifeline to a love relationship with God. Als een verbinding voor een liefdesrelatie met onze God. For when I am in his love, I will do anything he desires. Want als ik in zijn liefde ben, zal ik alles doen wat hij van mij vraagt. So faith is at work when I pray. Dus geloof is aan het werk als ik bid. Love is at work when I pray. En liefde is aan het werk als ik bid. And this begins to work on my will En dit begint mijn wil te veranderen. until, like Jesus in the garden, Totdat zoals Jezus in Gethsemane, the struggle is finally ended. dat de strijd voorbij is. And I honestly mean it when I say, not my will, but thine be done. En dat ik het echt meen en verlang als ik zeg niet mijn wil, maar uw wil geschieden. So then submission comes to work during prayer. En daarom begint onderdanigheid in het gebed voor te komen. I told you in the second session Ik heb in de tweede dienst al gezegd that there is nothing in my flesh that likes to pray. dat er niets is in mijn vlees wat ervan houdt om te bidden. And your response led me to believe there's nothing in your flesh that likes to pray either. En de manier waarop we reageren krijg ik de indruk dat het met u ook zo is. My body complains when I go to prayer. Mijn lichaam komt in opstand als ik bid. And even my soul interrupts with its own thoughts and feelings. En zelfs mijn ziel interrupeert me met zijn eigen gedachten en emoties. And I always enter into an initial battle when I start to pray. En mijn gebed begint vaak met een strijd. The battle is not with Satan, the battle is with Judson. En de strijd is niet met de duivel, maar het is met mezelf. The redeemed spirit within us wants to submit to God. En de verloste geest in ons wil met God spreken. But every other part of us screams for attention. Maar al het andere van ons leven, dat roept om aandacht. Since this is true, En aangezien dit waar is, the very act of praying is submission to God. is de handeling van gebed is onderdanigheid aan God. It is declaring, I will do your will, O God. Het verklaart, ik zal uw wil doen, Heer. Now we can't always pray it the way Christ prayed it. I delight to do thy will. En we kunnen misschien niet altijd bidden zoals Jezus. Ik verlang
om uw wil te doen. But if we can even pray, I submit to do your will, Maar als we kunnen bidden, ik zal uw wil gehoorzamen, we'll find ourselves in the will of God. dan ontdekken we dat we in de wil van God zijn. Now, if submission to the known will of God were a one-time act, Nu, als onderdanigheid aan de wil van God een eenmalig iets was, far more persons would do it. dan zouden veel meer mensen dat doen. And I do know that it requires an initial yes, Lord. En ik weet, het vereist en het vraagt een aanvankelijk ja, Heer, van overgaan. But you can never have a one-time submission that lasts a lifetime. Maar we kunnen niet een eenmalige overgave hebben die een leven lang duurt, voortgaat. In my younger days, Toen ik jonger was, we had many altar calls of surrender to the will of God. toen waren er vele uitnodigingen voor overgave aan God. I have no way of knowing how many times I came down to the front Ik heb geen idee hoe vaak ik daar ook ben to ingegaan. sing, I surrender all. Om te zingen, I surrender, ik geef mijn al aan u. And I was led in a prayer. En dan werd ik in een gebed geleid. Lord Jesus, I give you my entire life. Heer, ik geef u mijn hele leven. How could I? I hadn't even lived my entire life. Hoe kon ik dat nou doen? Ik had mijn hele leven nog niet eens geleefd. I can't give God what I do not have. En ik kan God niet geven wat ik niet heb. I have my todays and memories of yesterday, Ik heb mijn vandaag en mijn herinneringen aan gisteren. but I don't even have a promise of tomorrow. Maar ik heb geen belofte van morgen. I can only give God what I am. Ik kan alleen God geven wat ik ben. Tomorrow I can give him what I am tomorrow. En morgen kan ik geven wat ik morgen ben. And each day there's a surrender of my will to his will. En elke dag is dat een overgave van mijn wil aan de wil van God. Before the service, Voor de dienst. talking to our dear brother, I agreed to go to Brussels next April. En toen sprak ik met mijn broer en ik stemde toe om in april naar Brussel te gaan. Now this isn't a short-term thing. En dit is niet iets wat nu plotseling is besloten. They've been inviting me for 2 years, Ze hebben al 2 jaar lang uitgenodigd. and I have run out of excuses. En ik heb nu geen excuses meer. And before I came, En voordat ik kwam, I felt the Lord talking to me toen voelde ik dat de Heer tot mij sprak. that if I was invited, I was to go next year. En als ik werd uitgenodigd, dat ik volgend jaar zou moeten gaan. This is an act of surrender on my part. Dit is dit is een stuk overgave van mijn kant. It's a commitment I have made. Het is een toewijding die ik heb gemaakt. But I'll have to make this commitment to God again. Maar ik moet opnieuw deze toewijding maken aan God. As we get closer to the time, Maar als de tijd dichterbij komt, I'm going to look at how much time that's going to take out of my schedule. dan moet ik zien hoeveel tijd het uit mijn programma vraagt. I may have to pray through it again. En misschien moet ik er nog eens over bidden. Then when it comes time to buy the ticket, En dan als de tijd komt om een kaartje te find out how much more expensive it's going to be. dan ontdek ik hoe duur het is. I have to pray again. Moet ik weer bidden. This time I'll have to pray with my wallet in my hand. En dan moet ik bidden met mijn portemonnee in mijn hand. Then when it comes time to actually come here, En dan als de tijd komt om hier naartoe te komen, I'll have to pray through again. dan moet ik weer bidden. No, it's not that I'm rebellious. Het is niet dat ik opstandig ben. It just is that I get closer and closer to fulfilling the will of God. Het betekent dat ik kom dichter en dichter bij de vervulling van Gods wil hierin. I have to surrender to it again and again. En ik moet me steeds opnieuw daarin overgeven. Because between my committing to it today Want tussen mijn overgave vandaag and my arrival there next April, en mijn aankomst daar in april, I'm going to meet a lot of sleepy disciples in the prayer room. dan zal ik heel veel slapende discipelen tegenkomen in het gebed. And I'm going to tend to say, if they don't have to, why do I? En dan zal ik zeggen, als zij het niet hoeven, waarom ik dan wel? If they can sleep in this time of crisis, why should I be Als zij excited? kunnen slapen in zo'n tijd van crisis, waarom ik dan niet? And the Lord has a very sweet answer for that. En de Heer heeft daar een heel goed antwoord voor He je. gave it to Peter. Gaan we naar Petrus. None of your business, follow me. Je hebt hier niks, geen ene boel mee te maken, volg mij. What is that? As long as we are talking about our will, En zolang als wij spreken over onze wil, we'll have conflict. dan is daar conflict. But if we will seek His face, Maar als we zijn aangezicht zoeken, faith and love will soften us, dan zal geloof en liefde ons gewillig to where there can actually be a rejoicing that we know what He wants to be done. Zodat er een blijdschap is in dat wij zijn wil kennen. Now there's a principle that I think you know.
Er is een principe waarvan ik denk But dat I- u het wel weet. I want to express it one more time. Maar ik wil het nogmaals aan u duidelijk maken. God does not reveal the next thing He wants us to do God openbaart ons niet de volgende stap voor ons, until we have obeyed the last thing He told us to do. totdat wij de laatste stap hebben gehoorzaamd die Hij ons opdroeg. You see, we're not allowed to pick and choose what we want to obey. Want we mogen niet uitkiezen wat we wel en niet willen gehoorzamen. It isn't a case where we say, skip that, what's the next thing you'd like? Je kunt niet zeggen, nou, dat slaan we maar over, wat is het volgende, Heer? God says you're not strong enough to skip any rung on this ladder. God zegt, ik ben niet sterk genoeg om enige streden van de trap over te slaan. When you do this that I have asked you to, Als je dit doet wat ik je heb gevraagd, I'll tell you the next thing I want you dan to zal do. ik je de volgende stap geven. I, like many of the pastors, Ik hou van veel voorgangers. have counseled people who say, God isn't speaking to me anymore. Ik heb vele mensen gehoord zeggen, God spreekt niet meer tot mij. I don't believe it's the will of God to speak in this generation. En ik geloof niet dat het de wil van God is om in deze generatie te spreken. That's what God did God ever speak to you? Heeft God wel eens tot u gesproken? Oh yes, but that was years ago. Jawel, maar dat was heel lang geleden. What's the last thing He told you? Wat is het laatste wat de Heer u heeft gezegd? Oh, I know, that's so long ago. Ach, dat is zo lang geleden. I said, I don't think you're telling the truth. Dus ik denk niet dat je de waarheid spreekt. If God spoke, you know what He said. Als God heeft gesproken, dan weet je wat hij zei. But you probably didn't do it. Maar je hebt het waarschijnlijk niet gedaan. Well, it didn't make sense. Ah, wel, ja. So you do remember. Dus je weet het wel. God will never speak to you again until you do that. God zal nooit meer tot u spreken. And if in His Totdat mercy, u hem gehoorzaamt. forgive me. If in His mercy He does speak to you again, En als in zijn genade hij opnieuw tot u spreekt, He'll tell you exactly what He told you 5 years ago. dan zal hij u opnieuw vertellen wat hij 5 jaar geleden heeft gezegd. We must obey in order to hear more. Wij moeten gehoorzamen om meer te horen. Because God's revelation is progressive. Want Gods openbaring die gaat steeds verder. So I must submit to this level Dus we moeten op dit niveau gehoorzamen to be able to see that level. om in staat te zijn om dat niveau te zien. And when I submit to that level, I can see the higher level. En als ik daar gehoorzaam ben, kan ik weer een niveau daarboven zien. Now, because submission involves the heart as well as the head, Nu, omdat onderdanigheid zowel met je hart als met je hoofd te maken it heeft, is most likely that we will submit during times of prayer. is het meest waarschijnlijk dat wij ons zullen overgaven in een tijd van gebed. That's when our whole being is reaching out to God. Dat is wanneer onze hele wezen zich uitstrekt naar God. At times, my entire prayer time is spent grappling with submission to the will of God. Soms is mijn hele tijd van gebed, dan ben ik daarmee bezig om mijn wil aan God over te geven. But God will only speak when I surrender. Maar God spreekt pas als ik mij overgeef. Then He will lead if I will follow. En dan zal hij leiden als ik hem volg. He will unfold His will if I will embrace that will. Hij zal zijn wil bekendmaken als ik dat wil ontvangen. Surrender to God is necessary for a successful prayer life. Overgave aan God is nodig voor een vruchtbaar, succesvol gebedsleven. Because God will not reveal any further than you surrender. Want God zal niet meer aan u bekendmaken dan dat u zich aan hem onderdanig maakt. Sometimes you'll see a person who is way beyond you and God. Soms zult u iemand ontmoeten die veel verder is in God dan uzelf. Say, oh, I wish I could have that experience. Je zegt, oh, ik wou dat ik die ervaring had. You can, Dat kunt u wel. if you will obey the steps they obeyed to get there. Als u de stappen gehoorzaamt die zij hebben gehoorzaamd te laten komen. Now, God may not lead you the exact route He led En them. misschien dat God u niet precies dezelfde weg leidt. He deals with us all as individuals. Want hij gaat met ons heel persoonlijk om. But the key was that everything God asked of them, they said, okay. Maar de sleutel is, in alles wat God vroeg, zeiden ze oké. Faith dared to believe God knew best, En het geloof, daar vertrouwden ze dat God het beste and they wist. gently followed Him from one point to another. En ze hebben hem gevolgd van het ene stap naar de andere stap. And God is calling for us to submit to Him. En God roept ons om hem onderdanig te zijn. And the best time for us to do it is when we're uniting together in prayer. En de beste tijd is wanneer wij eenparig in gebed zijn. There's something wonderful about our conferences here at the Bron. Er is iets heerlijks, dan gaan we naar de conferenties hier op de Bron. We represent a tremendous mixture. Want hier is een enorm gemeleerd gezelschap. We have a mixture of races, Allerlei verschillende rassen. a little mixture of language. En ook een paar verschillende talen. Not all of us speak the language of heaven, as you've discovered. Niet allemaal spreken de taal van de hemel, zoals u dat heeft Some ontdekt. of us speak English. Sommigen spreken Engels.
There's a mixture of religious culture. En ook een verscheidenheid aan godsdienstige cultuur. And a great mixture of doctrine. En een enorme verscheidenheid aan leerstelligheden. We could fight like cats and dogs if we wanted to. Als we wilden, zouden we als hond en kat kunnen vechten. But we don't. Maar we doen het niet. Why, from the very first service, it was like one big church or one big family. Vanaf de eerste dienst was het één grote familie. What's the key? Wat is de sleutel? From the very beginning, we moved into worship. Vanaf het begin zijn we de Heer gaan aanbidden. And worship is a high level of prayer. En dat is een hoog niveau van gebed. And our spirits are submitted to the will of God. En onze geest is onderdanig gemaakt aan de wil van God. And when on occasion I have made a statement that crossed your doctrine, En als van tijd tot tijd ik u iets heb gezegd waar u het niet mee eens bent, you didn't close me out. dan heeft u mij niet buitengesloten. You just opened yourself to the love of Christ. Maar u heeft uw hart geopend voor de liefde van You God. dared to believe God would preserve you. En u heeft het geloof gehad dat God u zou bewaren. And we responded to Him. En we zijn op hem ingegaan. And what He wanted to do in our lives was allowed. En wat hij wilde doen in ons leven, daar heeft hij de ruimte voor gekregen. Because there was a submitted spirit within us. Maar er was een onderdanige geest in ons. Submission gives us courage and confidence. Onderdanigheid geeft ons moed en vertrouwen. Our surrender is to a person. Onze overgave is aan een persoon. And God has never failed and will never fail us. En God heeft ons nooit teleurgesteld en hij zal het ook nooit doen. And be real honest with me. En wees eerlijk met mij. You never were certain your way was right anyway, were you? U bent er nooit zeker van geweest dat uw weg de beste was. We were always uncertain of our way. We waren altijd onzeker over onze eigen weg. But we have absolute confidence in the ways of the Lord. Maar we hebben absolute zekerheid in de weg van God. Since our way is sometimes wrong, En aangezien onze wegen soms een beetje fout zijn, and His way is always right, en zijn weg is altijd goed, it just makes good sense to take His way. is het de moeite waard om zijn weg te gaan. We have a confidence in the Lord. We hebben een vertrouwen in God. Let me illustrate. Laat me dit duidelijk maken. My two brothers and I, Mijn twee broers en mijzelf this year took 8 days zijn dit jaar 8 dagen and went down the Colorado River on a raft. op zo'n vlot naar de Colorado rivier gegaan. It has the biggest rapids in America. En er zijn de grootste stroomversnellingen in Amerika. Some of those rapids drop 37 feet from the time you enter them to the time you get En through. sommige van die stroomversnellingen die gingen 12, 13 meter zo naar beneden. It was exciting, Dat was enorm opwindend. but it can be very dangerous. Maar het kan gevaarlijk zijn. But we didn't have any danger Maar we hadden geen gevaar. because we were with a professional river guide. Want we hadden een professionele riviergids bij ons. All we had to do was obey him. We hoefden hem alleen maar te gehoorzamen. When he said, tie on your life vest extra tight, Als hij zei, doe je reddingsvest maar goed aan, we tied them tight. dan deden wij het heel vast. When he said, hold on to one another, Als hij zei, hou elkaar vast, we held on. dan deden we het ook. When he said, get down in the bottom of the raft and hold onto the ropes, En als hij zei, duik helemaal onder in het vlot, no one argued. dan was er geen argument. He's been down that river 99 times Hij was 99 keer de rivier gegaan and have never lost a customer. en hij had nooit een klant verloren. I didn't want to be number one. En ik wilde ook niet de eerste zijn. His way seemed to be the best way. Zijn weg scheen de beste te zijn. I have good news for you. Ik heb goed nieuws voor u. Jesus Christ has been down this road many times. Jezus Christus heeft deze weg al vele malen gewandeld. He's never lost anyone. Hij is nog nooit iemand verloren. But when he says tie on the life vest, do it fast. Maar als hij zegt, doe je reddingsvest aan, doe het dan maar gauw. When he says down on the boards and grab the ropes, Als hij zegt, plat onder in de boot en vasthouden. move number one. Ogenblikkelijk gehoorzaam. Because his way is right. Want zijn weg is de beste. And he'll bring you through to glorious pleasure and victory. En hij zal u binnenbrengen in glorieuze overwinning en glorie. Because God has entered into a covenant with you. Want God heeft een verbond met u aan. And all the resources of heaven back it up. En de hele hemel en wat er in de hemel is, dat staat daarachter. So I believe our commitment to him En daarom geloof ik dat onze toewijding aan hem needs the commitment of everything that is in me.
Dat heeft een toewijding nodig van alles wat in mij is. We need the cry of Job. We hebben de roep van Job nodig. Though he slay me, yet will I serve him. Oh, dan slaat hij mij, toch zal ik hem dienen. I'm not going to second guess him. Ik ga niet de tweede opinie aan hem hebben, I will submit to him. maar ik zal me aan hem overgeven. Doesn't this make submission a lot easier? Maakt die overgave even makkelijk. You will do your submitting while you're praying. En u zult de overgave doen terwijl u bidt. It's not when you're in general muster Het is niet als u druk bezig bent. and he is telling what you must do or die. En dan zegt hij, dit moet je doen of je zult sterven. It's while you're in a love relationship Maar in een liefdesrelatie. and he is talking to you En hij spreekt met je. and his love is flowing En zijn liefde vloeit. and his word is producing faith. En zijn woord het brengt geloof voor. That you surrender to him because of his superiority. Waar je aan hem overgeeft omdat hij de Heer is. His way is best. Zijn weg is de beste. His words are best. Zijn woord is het beste. His will is best. Zijn wil is het beste. He will bring you through. Hij zal u overwinning geven. Let's stand and rejoice in him. Laten we staan en hem daarvoor danken. Hallelujah! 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 We will trust and obey. We will trust and obey. Oh, hallelujah! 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 Glory unto thee, O Lord. Halabakarashenya namoshele ramandariana. Ine rabarabando yashele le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 l
stutter all the time. Do you know my brother Aaron? Well, he can sing like an angel, talk like a preacher. Not me, Lord. I can't talk so good. And another thing, how will they know that I've been here with you? How will they know what you've sent me to do? Don't you know in Egypt they one little Moses here? Don't you know in Egypt they one little Moses dead? Don't you know they'll never hear a single word I say? Maybe you better get your dirty work done another way, not me, Lord, please. What you got in your hand, Moses? It's just a rod. Well, throw it down, Moses. Do you mean like on the ground? Yes, throw it down, Moses. Lord, don't take my rod away from me. Don't you know it's my only security? Don't you know when you live here all alone, a man's gotta have something he can call his own? Not me, Lord. Throw it down, Moses. But Lord, throw it down, Moses. But throw it down, Moses. Moses threw the rod on the ground, and the rod became a hissing snake. Moses was a runner. I bet you'd run. I know I'd run. Well, run from a hot rod. Yeah, a hissing snake. Running scared of what the Lord's gonna do. Running scared he'll get a hold of you. And the Lord says, stop. Pick it up, Moses, by the tail. Lord, you have not been here very long. Lord, you got the whole thing wrong. And don't you know that you never pick up a hissing snake by his pick it up, Moses. Lord, it's a rod again. It's a rod again. Do you know what it means, Moses? Do you know what I'm trying to say, Moses? The rod of Moses became the rod
set the people free. What do you hold in your hand this day? To whom or to what are you bound? Are you willing to give it to God right now? Give it up, let it go. Throw it Dezezelfde Mozes. Een paar jaar ouder, wat later, vraagt aan God: O, doe mij toch uw heerlijkheid zien. In Exodus 33. Doe mij toch uw heerlijkheid zien. En 2 à 3 weken geleden was ik zo met deze tekst bezig. Heer, doe mij uw heerlijkheid zien. Heer, laat mij iets van uw glorie zien. Wat bedoelt u als wij zingen van glorie? Wat betekent het als wij spreken over uw heerlijkheid? Vader, wat is het? Laat mij toch uw heerlijkheid zien. En zo ging ik slapen die nacht. Heer, wat is uw glorie? Wat is uw heerlijkheid? En midden in de nacht werd ik wakker. En ik heb Frans wakker gemaakt. En weet je, de Bijbel zegt in hetzelfde hoofdstuk, het is 34, dat de Heere daalde neder in een wolk. En hij stelde zich daar bij hem en riep de naam des Heeren aan. En de Heere ging aan hem voorbij en riep: Heere, Heere, God barmhartig en genadig, langmoedig, groot van goede tierenheid en trouw, die goede tierenheid bestendigt aan duizenden die ongerechtigheid, overtreding en zonde vergeeft. Halleluja. En daarmee ging ik slapen, met dat beeld in mijn gedachten, de barmhartigheid en de genade van God, zo overvloedig en biddend aan de Heer: Heer, mag ik uw glorie zien? En toen ik wakker werd midden in de nacht, was het alsof ik grote letters voor mij zag. Jezus. De J, de E, de Z, de U, de S. Ik zag het groot voor mij. De glorie van God, het is Jezus. En terwijl God zijn namen uitsprak, was het dat hij sprak de naam van Jezus. Barmhartig, ontfermend, goede tieren, vergevingsvol. Jezus. Jezus is de glorie van God.
Jezus is de heerlijkheid van God. En Jezus, halleluja, is in ons midden. En mogen wij een openbaring van Hem ontvangen. Wie Hij is. De geliefde des Vaders. De Vader sprak zelf zijn naam uit. U kunt het lezen in deze brief. Zijn naam is Jezus. En terwijl het podium leeg is, wil ik zo graag dat wij die naam opnieuw vanavond gaan uitspreken. Met het kleine koortje. Zijn naam is Jezus. Zijn naam is Jezus. En bid terwijl je dit koor zingt, dat de Heer je zijn glorie mag doen zien. Zijn heerlijkheid, zoals ook Mozes bad. Heere, mag ik uw heerlijkheid zien. Zijn naam is Jezus. Zijn
vrouw sprak de naam uit. En de Vader zelf reikt zijn Zoon aan ons. De Vader zelf reikt uit naar ons allen. Halleluja. En terwijl hij aan ons voorbij gaat, willen we dat oude Nederlandse lied zingen. Schoonste Heer Jezus. Schoonste Heer Jezus. U wil ik beminnen. U wil ik eren. Halleluja.
Halleluja. Halleluja. Heer, u bent waarlijk goed. Waarlijk goed voor ons. Er is er niets dat wij willen roemen dan in u alleen. O mijn Vader, zo vol van goedheid. Zo oneindig goed. Als ik val, pakt u mij weer op. Halleluja. Als ik struikel, dan is hij daar. Hij is vergevend. Altijd maar weer vergevend. Glory, glory, glory. Halleluja. Ik wil het heerlijke lied nog een keer met u zingen. De Heer is genadig en vol van trouw. Hoe is het ook weer, Frank? De Heer is genadig en vol. Een klein stukje. Ja, ik ken het wel, hè? En ik hoorde een stem van de troon zeggen: zie, de tent van God is bij de mensen. En hij zal bij hen wonen. En zij zullen zijn volken zijn. En God zelf zal bij hen zijn. En hij zal alle tranen van hun ogen afwissen. En de dood zal niet meer zijn, nog rouw, nog geklaag, nog moeite zal er meer zijn. Want de eerste dingen zijn voorbij gegaan. En hij die op de troon gezeten is, zeide: zie, ik maak alle dingen nieuw.
zitten daarmee. Glorie, glorie, glorie aan het lam.
moeilijk om afscheid te nemen van elkaar. Maar we moeten toch deze avondsamenkomst gaan besluiten. We hebben iets van de glorie van God gezien. En we hebben geproefd dat God goed is. Dat hij vrede geeft. En ik wil graag dat u met de vrede van God dadelijk die zaal gaat verlaten. Morgenochtend zijn er 3 workshops. Eén hier van Tom English die vanavond aankomt. In deze zaal over levensstijl. Aanbidding als levensstijl. Psalmodie. En Rick Ridings die in de herbergzaal weer dezelfde plaats een workshop geeft. En de derde workshop is hier beneden van Randall Bain met zijn dans en mime. Het zijn dus 3 Engels sprekende workshops, dus iedereen kan erheen gaan. Alle buitenlanders ook. En dat wordt weer een heerlijk feest morgenochtend. En dan komen we weer samen hier dus voor de grote dienst om 11 uur. En dan zijn de kinderen bij ons. Dus het wordt natuurlijk ook een heel gedoe. Ik vond dat vorig jaar schitterend. Dus het is zeer aan te bevelen. Heel veel feest. Straks is nog met de Judson Cornwall daar achter bij de bronsstand voor wat tekenen van boeken, neem ik aan. Dus eventjes een vrouw wegbrengen. Ze komt zo weer terug. De cassettes die kunt u dus ook allemaal bestellen. Het is een speciale cassette van Dirk Muziek, dat Kirk Muziek. En Randall Bain heeft ook een cassette, zijn morgen in de boekshop verkrijgbaar. En de serie van Judson Cornwall wordt morgenochtend afgesloten. De 8e prediking over gebed is morgenochtend. Morgenavond spreekt Tom English. Dus u kunt morgen als laatste kans dus u opgeven voor die hele serie. En dan wordt die klaargemaakt en dan kunt u het straks mee naar huis nemen. Mocht u meer willen weten en plannen hebben voor de doopdienst dan vanavond bij Lady Scheffer bij de receptie. En ik denk zo dat ik alle mededelingen heb gedaan. Lieve mensen, zullen we tot slot de Heer prijzen en dan uit elkaar gaan. Terwijl u het zingt mag u al gaan naar de koffie, maar u mag ook blijven. We gaan er nog even wat heerlijk de Heer voor prijzen, maar u bent dan vrij om te gaan. Ik wou graag C65 aan. Wilt u daarbij op gaan staan en dan gaan we dat zingen terwijl u de zaal gaat verlaten.